Ik had namelijk, samen met een andere partner van mij, hadden we het eerste recyclingbedrijf van Bonaire. En als ik dit zie, dit waren gewoon grondstoffen voor ons. Dit exporteren we vroeger uit Bonaire. En dat heb ik het over 4 jaar geleden. Toen was mijn bedrijf, die maakte Bonaire schoon, verdienen we geld, creëren we banen. Maar goed, ik heb een andere richting gekozen om meer te kunnen bijdragen aan ons eiland. Maar Bonaire is al heel lang bezig met het duurzaam ontwikkelen en het duurzaam leven op ons eiland. We hebben niet voor niets ook een van de eerste marine parks in de wereld, die al volgend jaar 50 jaar bestaat, waar wij daardoor ook een van de mooiste koralen in de wereld hebben. Verder ben ik natuurlijk ontzettend dankbaar voor Maria, die ons op de wereldmap heeft gezet met dit mooie kunstwerk. En de zeilers. Het is ook heel interessant. Misschien doe ik nu een vergelijking, maar dan wil ik ook helemaal niet. Maar begrijp me niet verkeerd. Zo'n 40 jaar geleden was ook een groep Noorderlingen, maar die zijn Friezen. Die zijn hier ook met een vlot overgestoken en die zijn hier blijven hangen. En heel lang zelf. Ik heb het over 40 jaar geleden. We hadden het over de plastic soep. Er zat op een van die filmpjes. Toen al deden ze voor een van de universiteiten, volgens mij van Groningen, deden ze onderzoeken met netten. En toen gingen ze al gedurende hun oversteek, hadden ze plastic. Toen hadden ze toen al over plastic soep. Ik heb het 40 jaar geleden. Maar goed, dit moeten we voorkomen en dat willen we niet. Al komt dit niet van Bonaire, maar dit geeft wel aan wat op Bonaire aankomt waaien. En dit moeten we niet willen. Voor niemand, voor deze kleintjes niet en voor niemand die daarna ook komt en voor onze hele wereld ook niet. Tot hier. We gaan nu de openingsakte doen. Dankjewel voor de aandacht. Eerst, ik heb hem samen met veel mensen gemaakt. En het is community art, zoals dat heet. Daardoor zijn er ook meer mensen dan dat je normaal hebt, omdat iedereen natuurlijk een bijdrage erin heeft gehad. Op de clean-up hebben we het roze afval apart gehouden, wat ik al eerder tegen jou vertelde. En het verbaasde mij eerlijk gezegd ook hoeveel slippers er zijn. Ook in alle maten, van maatje 22 tot en met 45. We hebben in totaal maar 6 dagen eraan gebouwd. Dat valt toch best wel mee. Ja. En ik heb met Annie op de SLP-school hebben we samen gelast en daarna hebben we hem bekleed. En daar hebben ook kinderen van Sinapa bij geholpen. Ja, ik ben er heel blij mee. Mensen stonden echt te juichen. Dat is heel erg leuk. En het is ook wel een dramatiek. Er zit een dramatiek in, hè? Ik heb in Nederland een hele leuke ga ik een heel grote dode vogel maken. Die geveld is door plastic virus. Ja, ik ga gewoon door. Ik zat net tegen iemand te vertellen dat ik weer terugkom. Want er is hier een man die had een beeldentuin. En die man is overleden. En ik dacht, laat ik die beelden eens gaan restaureren en nieuwe beelden maken. Dus het kan heel goed zijn dat ik over een half jaar hier weer ben. En dan bel ik jou. Ja. Ze kunnen mij volgen op Facebook. Maria Koik, K-O-I-C-K. Ze kunnen me altijd een mailtje sturen. Ze kunnen me googlen, afvalkunst, Maria. Ze kunnen me altijd wel vinden. Als je afvalkunst Nederland is wel handig, Groningen is misschien handig. Dat lukt wel. Ik denk dat 6 jaar geleden is vanuit een jongensdroom is ontstaan. Rond de wereld zeilen. En tijdens onze droom, die is begonnen dus 6 jaar geleden in Nederland. Daar hadden wij een zeilschool. En we woonden toen al op de boot in een haven. En iedere dag zagen we daar ballonnen voorbij drijven, plastic voorbij drijven. En toen dachten we van, dan moeten we een keer opruimen, maar met z'n tweeën schiet dat niet echt op. En we hadden daar een eigen zeilschooltje opgezet. En ieder weekend gaven we tussen de 30 en 50 kinderen les. We dachten, hoe mooi zou het zijn om met die kinderen op te gaan ruimen. En zo is het eigenlijk ontstaan dat we dachten, als we dat nou niet alleen in onze haven doen, maar overal waar we met ons schip komen, dan kunnen we misschien ook echt een verschil maken. En het mooie is dat je die kinderen op wel een jonge leeftijd bewust kan maken van de enorme hoeveelheden plastic die ronddrijven. Bonaire is natuurlijk een enorm mooi eiland. Ja, ze doen hier enorm veel sowieso aan milieubehoud. Maar wat jammer is om te zien is dat het met name overal heel netjes is waar de toeristen komen. En mocht je nou aan de noordoostkant van het eiland komen, daar is het inderdaad niet toeristisch. Maar dat is wel de kant waar al het plastic aanspoelt. En ik weet dat het geen plastic is van dit eiland. Het is plastic van Venezuela, misschien wel van Afrika. Maar goed, dus desalniettemin spoelt daar wel enorm veel aan. En dat is de andere kant van het eiland. En als je dan al ziet hoeveel daar ligt, dan word je een beetje verdrietig van hoeveel het misschien wel in totaal is. En
ook zoals afgelopen zaterdag, dan ben je misschien wel met 200 man ben je een paar uur aan het opruimen. En dan zie je wel iets verschil. Maar als je dan achter je rug omkijkt, hoeveel er nog ligt, ja, dat is verschrikkelijk. Dus